Buenos dias, Marias. Guten Morgen, good morning. Es van jou een zeer schöne dag. Dat is nu mei. Kan je hier in de halfhakkers staan heel ruim en ook nog andere veel. En we gaan van der wel wie wat zeer schön merken gleich weg. Ik heb me een beetje vlees gekauft. Dat is wat ze naam pork belly. Dat is dat eerste pot van Schwein. Den Bock, wo sie gewöhnlich von Spart merken. Oder eins zu sagen, Tocino oder Bacon. Aber wir wollen das ein bisschen schneiden und dann wollen wir das auch übruden, das wird von 5-6 Stunden dauern. Aber anyway, ich werde was sehr schön schmecken. Ich will Ihnen das wissen. So, nu wollen wir aufhängen. Das Fleisch, die Bieter Pork Belly, oder die Bieter von Schweinsbock, die kann ich bei Southern Meats kaufen. Die haben sehr feine Bieter. En dat is hoe ik dat gekauft heb. Dat is hier in Schonseveld in Manitoba. Winkel in Manitoba, 1907. Maar dan gaan, nu wil ik niet weten waar we dat doen. Ik kan een vader hier in Manitoba, dat is ook zo'n grote eetmerker, die heeft dat nu al 2 of 3 maal gedaan. En die heeft me veel toch vergruwelijk dat schön smaakt. En ik leer dat woord ook. Zo, nu wil ik dat ook proeven. Zo, wanneer het niet wat er heen eruit gaat, dan wil je dat te zijn krijgen. Okay, hier kan je dat zijn. Dat is zo'n beet, wat ze naam pork belly. Dat gebruiken ze gewöhnlich zum Spark oder Tocino, Bacon merken. Nu wollen we ons dat aan stremels snijden en dan wollen we afhangen te broeden. So, kijk mal, hier hebben we een beet van zo'n pork belly, zo'n beet van een Schwein, wat de wing van Bock is, wo ze van Spark merken. We wollen ons dat aan zo'n stremel snijden. Von ungefähr 1 Zahl. Das gesehen kann das Lader haben da an. So eine Bitterjaft. Nur her, das Lader, das wird sehr abpuffen mit das Popcorn. Was wir dann nennen Chicharrones. Oh, frei, mal sehr toll. Du hast mal Waffelfleisch da noch erst. Dat erst noch ein bisschen gefroren, maar nog een beetje opdragen. Dus dat kan dat zijn, dat we nu alles in zo'n bitter snijden staat. En daar willen we dat broden gaan. Zo, nu hebben we dat al aan bietekjes gesneden. Nu staat het eruit. Oké, hier hebben we dan een disco. Gewöhnlich doen ze dat in een meergroepen, maar we gaan niet in meergroepen. We gaan hier een beetje dijken disco, waar we dat door gaan uitbroden. En dat willen we bloos, maar bij 200 graden Fahrenheit. En dan zaag broden, een stuk 3 of 4 Stunden. Wenn wir das Taubosi dann noch verbrannt hat, oder das wird gehört und dreht. Aber ja, das wird nicht ein Stückchen dir, wo man ein bisschen geduldig sein. Und weißt du was, hat man für jedes Mal anrühren. Alle 5 Minuten oder so, einmal ein bisschen anrühren. Dass alle eben reinbroden darf. So, und ich kickte mal, ich habe das hier eine Stunde. Sag, ihr kehrt. En je wonderen was ze wie zijn nee trokken. We doen het liever bern wegen buiten met halt herten dat je niet te controleren. We willen het hier van ungefähr 200 Grad. Dat zal hier 200 Grad zijn van ungefähr. We willen het niet te bozig broden, dan wordt het hard. Zo, straks is dit, dan 200 Grad. Nu zijn 2 Stunden aan. Zo zit het nu aan 2 Stunden. Veel nog 4 Stunden. Toen ik kijk mal, zo zit het wanneer ik aan 3 Stunden gebroed. Dat is nog niet ganz uitgebroed, zoals je zeggen kan. Dat wordt vielleicht niet 6 Stunden hier, zoals ze dan zijn. Die bestrukkeling kijkt dat nog wel een beetje anders, maar we doen 200 Grad. We willen het niet verbrennen en niet te bozig. Dan blijft dat bern fijn weg en buiten fijn ruis. Oké. Dan heb je nu meeskraak 4 Stunden gebakt. Dus je zien kan. Is nu zeer fijn bruin. Nu waar dat hier is dit alweer een beetje uitspreiden, dat je mag afteilen kan en aflaten.
En dan wordt het loten aufteilt van ongeveer een halve stunde, of vielleicht meest een stunde. Dan moeten we nog eenmaal broden. En dan wordt deze huid, dat lader, dat wordt zeer fijn abpakken met de Chicharrones. Wordt het alweer en 3 ploten dat het vaart smak aflaten dat. Doch, kijk mal, zo zit het nu. Dat is een mes, right. Nu wordt die loten aufteilen. Vielleicht een halve stunde, een beetje langer. En dan wordt er nog eenmaal brood, dat vaart heet meer met 400 graden en dan nog eenmaal stek 2-3 minuten. En dan wordt al dit vaart, dat wordt alle abpuffen, waar je zijn. En dan een beetje Chicharrones. Oh, dat wordt schijn schmecken, dat würde ik sogar sagen, je schijnt Tacos geven. Wat we nu worden doen, nu hebben we dit vaart, deze zien dat we smaken klaar het vaart hebben, om dan nog eenmaal durchbroeden. We gaan al het grummeltje er buiten gaan, dat we smaken rein het vaart hebben. Dat broekt niet over. Dat is wat velen doen. Oké, in deze keer hebben we smak reingemaakt. Ja, dat klare dertje zeeuwde vaart waren. Nu wollen ze het abhärten met 400 graden Fahrenheit. En daar werd het nog eenmaal best gebroden wat ze dan Fleisch vragen. Dat vaart hebben we hier nu 400 graden Fahrenheit. En nu werden we dit nog eenmaal broden. Niet langer als 1,5 minuut. En dan nemen we dit eruit, waar je zijn. Moet eens zien dat het zijn kan. Dat nu van die aan op te pakken. Door vangt dan wit toxisch te worden. Ik wil dan een beetje van dichter bier wijzen. Maar ja, nu dat laden van dat vlees. Kijk hem al, nu van die aan op te puffen. Zeer fijn. Dat schaf je maar zo krijg, want het vaart raak heet is. Dus ik zei niet meer als een minuut en half. Want veel 2 minuten, maar 1,5 minuut dat is genoeg. En dan nemen we dat eruit. Oh, nu kijk hem al. Dat knoest dat nog, groot zo. Zeer fijn. En alles wat we worden doen is de bezalten. Velen doen er nog alles uit een spices, verschillende spices even, maar we worden bloos zout even. Dus dat gaan we door de hele spices even wat we willen en dan is dit gaan we eerst wat onderbroken. En zoals ik al zei, we worden er bloos zout even. Dat maar de voets, wanneer de grootste ruit zijn, heet zijn. Dan doen we den beste zalten. En dat is alles wat we worden doen. Want die willen al soorten Cajun spice, of al soorten spices even dan krijgen. Maar we worden bloos zalten en hier dan gaan we dan eerst wat onderbroken. Doch, wil je dat nog eenmaal weer kippen wat ik van abhappen. Dat is einfach meest een popcorn. En weet je wel niet verschrikkelijk veel op eenmaal doen aan. Dus dan wordt het vaart al koud. Plus eenmaal zo'n jaap's vol op eenmaal doen aan. Dat broekt niet veel wat meer als 1,5 minuut. Eentje zijn 2 minuten, maar wie denken 1,5 minuut. Ik had die al een beetje gesmaakt, zo ik leider wordt dit mal niet hingen die eruit gaan. Zo. Dat heeft me zo meer geglekt. Ho ho ho, nu hoor ik hem al. Wat je veel dan de spices maakt. Er zijn spices, zo bij ik leg plus zout. Nu hier kan we die brokken te maken smoonvaart. S'morgens maken eier. Tacos te vermerken, wat immer je wil. Hoor je mal. Oh boy, oh boy. Zoek je bruine rok. Dan krijg je een afvrier, die hier waren op dem. Maar, wil je zeggen, dat smaakt zeer fijn. Dit kan je maken smoonvaart, maken schobelen, bloos groot zou eten oder fijn haben. En tortillas nemen voor tacos oder bloos groot zou eten.
Dus als daar eens de spijtje maken, wat die dan bloed zal, dan gaan dat eerst voor brokken, eerst voor maken. Sogar, wij dan een salad maken, een salade, kan je door, wie ik het door fijn maken, dat kan je eerst voor brokken. Zoek die proef naar ook. En weet je, waar je dat dan eigen vreugde opnemen, hier moet je dat plus een beetje am toaster af en er eerst voor een beetje ophouden en dan is het wat fresh. Schmeckt schön. En de fridge blijft dat gewöhnlich auch 1 oder 2 Wochen gut, vielleicht noch länger.